Ik ben hier in het voormalige melklokaal. En dat hebben we de afgelopen maanden heel prachtig leeggeroemd. Maar wat een werk. En de vraag is of dat leegroemje nou voor Neerdwest is of net. Derwin Roffel wil graag hier appartementen in het Oud-Melkfabriek van Oud-Waard bouwen, maar er zit nou een kink in de kabel. Ik ben op gesprek met de gemeente. En eigenlijk rent dit plan al oorlog hier. We zijn eigenlijk wel heel goed gestemd en ik heb een hele positieve samenwerking met de gemeente. En na weken is er een ambtenaar die zei van er is een nee-plan en dat hebben we rond in september. En op basis van het plan vinden we dat je alleen nog keerwenningen creëren mag. Dat is voor mij een donderslag bij heldere hemel. Net alleen van Roffel kwam Keep in Stefan hier onverwachts. Ek politieke partij LNF begrijpt niks van de wijziging. Dus vragen die gaan er eigenlijk over van, nou, welk beleid leidt je er eigenlijk onder? Op basis waarvan wordt dit nou zijds in een ondernemer? Zijn eigen jeugd kan net een wenning vinden, want alles is of te duur of net beschikbaar. Nou, dan is er een ondernemer die zegt, ik wil een mooi contingent wenningen toevoegen. En dan zei de gemeente van ja, maar dat geven we even net van in dit geval. Dat willen we net. Ja, dat is heel bijzonder. De gemeente Noord-Friesland is ook vreeg om een reactie en zei jou een schriftelijk on. We begrijpen dat er verschillende belangen spelen rondom de herontwikkeling van de voormalige melkfabriek in Oud-Waard. Op dit moment bevindt het traject zich echter nog in de fase van onderzoek en overleg. Er is nog geen besluit genomen. Zolang het proces loopt gaan we niet inhoudelijk in op individuele zienswijzen of berichten in de media. We blijven graag in gesprek met alle betrokken partijen, zodat het traject op zorgvuldige wijze kan worden afgerond. Roffel zelfs hoopt dat er gauw een oplossing komt. Maar blijft dit het verhaal dat ze vasthouden aan het meisje van keerwenningen en dan vooral in het hogere segment, ja, dat is ondoenlijk. Dat ken ik net wel. Nee, dan loop ik inderdaad een stekker eruit. En dan ging ik mooi met wetter zitten vis. Als ze een ambtenaar zijn, dan plak ik af en toe nog een stukje dakleer op dak en that's it.